Oké, hi guys. Hi guys. We are Glitter. I'm Glitter. En ik ben Glamour. En wij zijn Glitter en Glamour. Oké. Ja, wij zijn nieuw op ons channel. We zijn zelf nieuw. Dus jullie zijn sowieso ook nieuw. Kan niet dat Dus jullie al abonneer zijn. voor abonneer. Ja, abonneer al. Abonneer voor abonneer. Ja, als jullie abonneren, abonneren wij terug. En we gaan beginnen met een unboxing van Klikken. Clickit. Oké. Exciting! Oké, Lise, jij mag zeggen wat ik hier uithaal. Dit is... Een papier. Ja. De handleiding van onze Clickits doos. Oh my god, so excited. Ik heb hier zeker 2 maanden op gewacht. Ik heb het besteld op eBay. I can't even. Ja, no, can't even. Oh my god, wat is dit? Like OMG. Dit is een... Dit is een deur hangen voor als je niet gestoord wilt worden. Sorry. Okay. Oh my god, dit is een doosje met allemaal Clickits in. So nice. Dus jij mag zeggen wat dit is. Weet ik helemaal Dit niet. is een hanger. Een hanger, wat is dat? Een hanger. Oh, is voor je foto's in te doen. Foto's. Waarom spreek ik op iets Hollands? Sorry, dat is voor je foto's in te doen. En dan hebben we nog een doosje met onze Clickits leuke in. Kun je het zien? Sorry, jij focust even niet. Kan je dan... Sorry. En dan kun je dan die glitter exemplaris op de hanger hangen. Dat hadden we uit. Dan heb je veel van deze... Lise, jij moet ook iets zeggen. Hè? I'm sorry. Let me look. Yes. Now it's Lise's turn. It's glimmer. Glitter. Glimmer Glimmer is glitter en glamour. Dus samen. Glimmer. Glimmer is van Hunger Games. Ja. Dus met deze apparaatje kan je klik. En dan heb je een vierkantje. And that's like totally amazeballs. Because you can like get some fun stuff with this. You should try it. I'm gonna try it. Oh my god, it seems so difficult, but actually it's so very easy. You just have to do click and then it's like a cool vierkant. You know, that's why it's called Clickit. That's why it's called Clickit. Oh my god, that is so slim of you. I know, I'm Then we have like I'm like freakishly smart. You are so smart. I think her IQ is like 90 or something. It's so high. I know, my god. Then you have like This is football. This is football. yes, it's for the stoer girls. We are very stoer. See, Very- then you have what is 3. This thing is, it's for to undo the Clickits. You see, if you have a box with Clickits on, you can do like this. You can take it and then you can and the Clickit is off. You see. Bye, Clickit. Straks gaan we een DIY doen van This Clickits. is a mirror. Hey Lise, straks doen we een DIY van Clickits, oké? Ja, Dan ja. maken we mooie Helemaal oké. beeldjes en zo. Ja, het is inderdaad spiegel. Kijk, kan ik een mooie gezichtje uitchecken. Sorry, ik praat in Hollands. Oké. Oh, wat hebben we hier? Nog allemaal voorbeeldjes die je kan kopen in de winkel van Clickit. Er is een hele etalage van. Kan je gewoon bestellen op eBay. En deze doos hebben we gekocht in Carrefour. For like €5, so Five, very yeah. cheap. You should buy it. You should like, buy it. Totally It's buy like- it and send a pic to us. Yes. With Send this- your picture with your box, with your Clickits, and With then the we're gonna like hashtag it. With hashtag Clickit. Glitter and Glamour Clickits. Yeah. Glitter and Glamour Yeah. Clickits. We're gonna do a link below if you want to buy a Clickit. So don't forget to click on the link for the Clickits. Please subscribe And please subscribe and like. Then we have like more pictures of the girls from Clickits. Very beautiful. I want to be like her. With all the Clickits in your hair, you can see it. It's like really. It's so cool. It's cool. It's great and cool. Oh my god, Lise. You see how smart she is? Yeah. I just can't handle. I know. Then we have like magneten voor de Clickits. En dan kun je zo op je frigo doen. Ja, even focussen. Kun je op je frigo doen. Kun je van alles opplakken. Wat hebben we hier? Wow, nog boekjes met Clickit. Oh, een heel verhaal.
Powerhouse Girls. Oké. Ja, dit was zeer leuk. Zie je helemaal handleiding van klikken. Bye jongens. And don't forget to Like subscribe and subscribe. because we're awesome. Because we're awesome. Oké. Bye bye. Mijn rug doet pijn. Rust.